Goedemorgen iedereen, ik ben blij dat jullie hier allemaal goed zijn geraakt. Aujourd'hui, vous l'avez vu, on va essayer de parler chaque fois les deux langues. Il y a tant des néerlandophones que des francophones. Plus de néerlandophones, mais c'est pas pour ça qu'il faut oublier nos amis francophones. Wij zijn een kennisbedrijf. Kennis zit in de hoofden van onze mensen en we willen connecteren, we willen verbinden met kennis die in de hoofden zit van jonge mensen, van studenten. This is our global footprint. The blue areas are the areas where Arcadis is actually present with an operational company. Ter Arcadia is een programma voor laatstejaarsstudenten in heel verschillende richtingen. Het kan gaan over burgerlijke ingenieurs, industrieel ingenieurs, biologen, bio-ingenieurs, noem maar op. Eigenlijk alle profielen die iets met Arcadis te maken kunnen hebben of die voor ons een meerwaarde kunnen betekenen. Ik ben Jean-Kel van de Kerkhoven, ik kom ook van KU Sint-Lieven en ik ben ook heel benieuwd en blij van hier aanwezig te zijn. Het programma ziet er eigenlijk als volgt uit. We starten zo meteen met een projectbezoek aan Jetter in Zaventem. Hier gaan we eigenlijk de constructie van een grote vliegtuighangar bekijken. Voilà, comme on peut voir, on se trouve en surplomb de l'aéroport de Zaventem et plus précisément ici sur le toit de la partie bureau du bâtiment de Jetter. Donc il y a une partie hall de maintenance derrière nous et la partie bureau sur laquelle nous nous trouvons pour l'instant. Mais pour deux raisons principalement. D'abord, c'est un beau challenge technique au niveau de la stabilité, les calculs de stabilité de la poutre statique, surtout en bout de hall. Donc c'est un très beau challenge technique, mais également, surtout, c'est un projet qui a été entièrement mené sous une approche BIM, donc une approche de modélisation. In de namiddag gaan we Fred en Ginger bezoeken. Het zijn eigenlijk twee gebouwen waar de studenten zelf een technische uitdaging bij krijgen. Die uitdaging die mogen ze dan in groepjes uitwerken de rest van de avond in het hotel. We bevinden ons momenteel in Mechelen. Dat is de plaats waar de FNG een site heeft uitgekozen om hun nieuw hoofdkantoor te realiseren. Arcadis heeft natuurlijk heel veel projecten lopen. De belangrijkste reden waarom dat we dit project gekozen hebben is omdat deze nog in aanvangsfase plaatsvindt. Wij bevinden ons nu in het Novotel Hotel in Mechelen. We zijn hier net aangekomen met onze groep studenten die voordien eerst een werfbezoek gebracht hebben aan de site van het project dat ze vandaag bestuderen. Het project van Fred en Ginger. En zij zullen hier verder werken op een case die we hen voorgelegd hebben. We hebben hen uitgedacht op het vlak van de architecturale aspecten. We hebben hen ook uitgedacht op het vlak van de stabiliteitstechnische aspecten. En tenslotte hebben we hen ook gevraagd om aandacht te besteden aan de manier waarop zij werken en zichzelf organiseren gedurende de opdracht. Dus we hebben gisteren ons concept volledig op punt gesteld. Vandaag hebben we de rollen verdeeld. En iedereen pakt nu eigenlijk een stuk op zich, bijvoorbeeld het tekenen of de presentatie of de berekeningen. Zodanig dat we alles binnen de 3 uur kunnen afkrijgen. Ik denk dat het uniek aan ons idee is dat we echt vanuit de perceptie van de architect vertrekken. En dat we niet direct aan het ingenieurswerk zijn begonnen. Ik dacht dit weekend een beetje beter kennis te maken met een studiebureau in het algemeen. En dan eigenlijk met Arcadis in het bijzonder van wat maakt Arcadis anders dan de rest. En wat doen ze hier eigenlijk dag in dag uit als zij werken in zo'n ingenieursbureau. Wat ontwerpen zij, welke type projecten komen zij mee aanmerking en wat zijn de uitdagingen die ze zo tegenkomen. Et aussi, ça va parler de mettre en œuvre de la créativité. Je trouve que parfois c'est un peu oublié dans le métier de l'ingénieur. Et ben voilà, je voulais en profiter pour allier les deux, la créativité et l'aspect plus théorique et plus strict du métier de l'ingénieur. Voor mij was het vooral nu belangrijk om te zien de algemene bedrijfssfeer, de algemene
omgang tussen mensen. En dat merk je hier ook wel aan. Ja, er zijn ingenieurs bij, er zijn mensen bij van HR en je ziet wel hoe dat die met elkaar omgaan. En dat zegt veel meer dan een presentatie of een stukje papier. Donc on est à l'apogée de ces 2 journées. Les étudiants sont en train de rentrer, ils ont préparé, vraiment travaillé quasi pour certains une partie de la nuit aussi. Ils vont nous présenter quelques solutions techniques sur l'étude de cas qu'on leur a donnée. Et nous, un groupe d'Arcadis, on va essayer de déterminer quel est le meilleur projet, qu'est-ce qui va quelque part gagner ce Terra Arcadia. And we saw that when we looked at the teams, that some teams were better on certain aspects than other teams and the other way around. And for us, that was Team Green. We zijn eigenlijk heel blij. De studenten hebben zich heel erg ingezet allemaal. Ik denk iedereen is er heel erg tegenaan gegaan, heel hard gewerkt. Ik denk dat ze allemaal heel vermoeid zijn vandaag, ook na die 2 dagen. En ja, wij kijken heel tevreden terug.